deze uitzending van Kunstwerk bezoek ik in het kader van de Landelijke Atelierweekend een aantal ateliers die meededen in Lansingerland. Zelf heb ik mij uit laten dagen door Arno Overdevest, waar ik mijn 3D-werken die geïnspireerd zijn op het thema decadentie en verval exposeer. De periode Griekse en Romeinse Rijk waren mijn inspiratiebronnen, waar ik met onder andere mijn opgepimpte helmen heb geprobeerd daar een creatieve uiting aan te geven. In Galerie Blijswijk zijn diverse workshops georganiseerd, onder andere door kunstenares Daphne Oosterlaan. Nadat Daphne eerst de cursist heeft laten ontdekken wat en hoe zij haar werken maakt, mochten ze zelf aan de slag. De uitdaging bij deze workshops was voornamelijk nat werken, dus niet zuinig doen met water. Heb er veel van geleerd. Elke docent werd uitgedaagd om het bestaand werk en techniek van een collega te interpreteren en te vertalen, naar zijn eigen stijl en creativiteit. Dat leverde bijzondere verhalen en uitvoeringen op, die in het bijzijn van de uitgedaagde docenten werden onthuld. En ik moet zeggen, we horen cursisten heel vaak zwoegen en zuchten en steunen. Maar ik weet zeker dat er in de ateliers van ons nu ook heel erg gesteund en gezucht enzovoort is. Maar het is gelukt! En wat? Van iedereen wat? Irma maakt van die hele mooie, transparante, voorzichtige aquarellen. Ik ben wat meer van het gooien en smijten. Dus ik heb de leeuw van Irma met dat mooie zachte en heel die mooie tintjes heb ik beantwoord met gewoon... Van de schreeuwen van de leeuw naar de exotische vis zit een wereld van expressie. Met name in deze draaiende kolk en natuurlijk ja, de serverster die ik daarin zie. Om dat op die manier te vertalen naar een werk van mezelf. De uitdagingen waren uiteenlopend van stijl en zorgden voor de nodige verrassingen. Ik schrok wel een beetje, want ik dacht, jouw vakjes zijn natuurlijk behoorlijk strak. Je kleuren zijn heel helder, heel vrolijk. En mijn vormen zijn meestal heel grillig. En mijn kleuren zijn meestal ook niet al te helder. Dus het was best wel lastig. Ik heb een soort vangnet. Zoals vrouwen soms een vangnet zijn voor mensen. Hè? Dus mannen ook. Ja, ik vond het heel leuk om te doen. Merci. Yeah. Het culturele landschap van Lansingerland heeft in deze editie van de Landelijke Atelierweekend weer bol gestaan van de creativiteit. Voor de toekomst een uitdaging om deze zeker vast te houden.